De machines staan stil op het hiem van ikkerbouwer en landbouwbestuurder Upt Hiddema. Een pad van de Jerappels had hij van het land heliken. Ja, het zit stil. En, wij rennen nog wel, maar we rennen op de verkeerde plek. We moesten nu met de Jerappel-oogst bezig zijn. En Siepels ook, want die moet ik van het land af. Dus wat dat betreft, het water zit dus op het heen een beetje tjen. Maar daar ben je als boeren op zich wel wend. Maar omdat we nu 160 mm gewoon hadden de laatste 10 dagen, dan beginnen we te kniepen. En dan kunnen we het oogsten. En dat doet op zich zeer, want je krijgt ook de gevarenzone steeds, maar dat je rot in partijen krijgt. Hij net schinnen. Hé, hij is waardig. Ik neem het jood uit de watertaxi. Nou, hier rijden we naar een perceel daar. We zien de sled roen om. We zien de vol. Daar kon het water net voortkomen. Die hier echt sompen wordt. En we gaan de pomp even uitzetten, maar we zijn nog steeds op mjellen. We willen graag de neerbuis niet vrij hebben. Dus we houden gewoon nog even aan. Om het lang goed afwetteren te laten. Maar het stiet echt om boven daar. Als je die pomp juggen, stiet er boven daar vol water. Nou, hier kun je zien dat het water wel van het land komen, want dit is behudden, het water is voortron. Maar als je de rug, het water in de rug verzadigen van onder naar boven. Kijk eens hier zien, de drek. En hier kun je een groen zien dat die rug helemaal verzadigd is. Voordat het er onderin droog is, voor een beetje knap rooien kennen, dan is het wossa dat je nog wat dagen geduld hebt. Maar als je hier zien we nog geen rot. Dat is een geluk. Maar op zich, als het saai is en het droogt de groen weer op, dan doen we het ervoor. Dan is het samen weer vergeten. Het is krijg eens pinemoelen. Als de kies eruit is, dan ben je de pinnen kwijt.